Vanmiddag hier brand uitbrutsen bij een mechanisatiebedrijf. Al vrij snel erop skraalt een zeer grote brand. Het pand stond volledig in brand toen de eerste auto hier kwam. We hebben een NL-alert uitgedaan in verband met explosiegevaar vanuit het pand. Ja, hoe gevaarlijk wie het op het stuit? Nou, er zit een acetyleenflessen binnen. Een acetyleenflessen die kan ontploffen. Dat proces kan ik heel lang terug in. Als die ontploft, dan heb je sowieso een vuurbal van 30 meter. Maar de scherven kan wel 300 meter voort zitten. Ja, want er kwamen wel een soort mensen op af. Wie dat een beetje te handhaven voor je? Nou, dat zie je natuurlijk vaker bij een brand. Dan komen altijd mensen op af. Die mensen moeten alle keer op afstand zetten. Ja, gewoon voor hun eigen veiligheid. Dus die heb meerdere bedrijven en hoe liep het ermee? Nou, zoals het nou lijkt, is de brand alleen nog in het bedrijf waar de brand ontstaan is. We proberen die oorslag te voorkomen. Daar hebben we op dit moment alles voor inzetten. De reek is altijd gevaarlijk. Daarom waarschuwen we altijd dat mensen last van de reek. Sluit deuren en raam en zet mechanische ventilatie uit. Daarvoor heb ik een NL-alert in. We hebben er nog een extra NL-alert in verband met explosiegevaar, in verband met die flessen die binnen staan. En ik heb de mensen op afstand te houden en de hulpdiensten erom te doen.